In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Van harte welkom u allen in deze heilige mis, aanwezig hier in onze Pancratiuskerk. De laatste keer dat we de deur moesten bewaken, dat we tellen tot 30 exclusief personeel. Fijn dat u zo hier samen bent en zo onze gemeenschap vertegenwoordigt. Fijn dat u er bent met ons verbonden via de diverse kanalen van internet of via RTV Parkstad. Met ons meevierend, met ons meebiddend. Volgende week zullen we kunnen vieren met 100 kerkgangers om 10 uur en ook dan zal er nog een uitzending zijn. Daarna, dus vanaf het weekend 11-12 juli, zullen we 3 missen vieren, 3 keer ongeveer 100 mensen toe kunnen laten en zo zullen we dan vieren vanaf 11-12 juli, zaterdag 6 uur, zondag 9 uur en zondag 11:30. Dat zult u nog wel kunnen beluisteren via Kerkdienst Gemist, maar er zullen geen televisieopnames meer zijn, niet via internet, niet via RTV Parkstad. Alleen nog deze week en volgende week. Nu alvast, mocht ik aan het eind vertellen en u al weg moesten, mist u dat misschien, daarom dat ik dat nu vast even meld. Heel bijzonder ook welkom aan een kleine delegatie van de Stichting Crisco. Vroeger Jeugdkring Crisco, nu Stichting Crisco. Zetten jullie in, onder elkaar als groep, in een hele hechte band. Maar kennen veel mensen jullie vooral ook door het zingen in de kerk. Maar jullie zijn veel meer dan dat. Jullie organiseren een kamp. Jullie begeleiden in andere jaren, nu helaas niet, de Lourdesreis en draaien een project in Nepal. Jullie zijn op diverse fronten diaconaal en catechetisch actief in onze parochie, maar ook op andere plaatsen. Als jullie als hele groep zingen, dan staat het hele priesterkoor vol. Dat gaat nu niet. Een kleine delegatie van jullie staat nu boven op het oksaal en biedt aan gratis om deze mis op te luisteren, te zingen met ons mee te vieren. Voordat u nou thuis denkt, maar die staan toch niet allemaal op 1,5 meter afstand. Daar is allemaal keurig volgens alle regels over nagedacht, want ze staan gegroepeerd per gezinsleden. Want wie bij elkaar in één huis woont, dat geldt ook in de kerk, hoeft niet op 1,5 meter te staan. Dus daar is allemaal keurig rekening mee gehouden. Schrikt u niet, er is goed over nagedacht. Met ook medici in hun midden is daar uitstekend naar gekeken. Maakt u zich geen zorgen voor hen. Samen willen we zo vieren. Hun teksten zijn zorgvuldig gekozen en van belang. En we gaan het experiment aan om dat tijdens het zingen ook in beeld te brengen, zodat de teksten ook misschien wat meer thuis bij u binnenkomen. Zodat iedere keer vlekkeloos loopt, weten we niet, want we hebben zo'n tv-mis, landelijk wordt het allemaal tevoren uitgeprobeerd en generale repetitie, dat doen wij natuurlijk niet. Nou, een lange inleiding, maar daarmee komen we bij de kern van ons vieren met elkaar. Zal het loon je ontgaan? Wat voor een loon? En hoe zit dat dan? Meer beminnen dan vader of moeder, zoon of dochter een kruis opnemen? Jezus heeft wat verwarrende teksten, lijkt het wel, na elkaar in de evangelielezing. En toch zal het wellicht lukken om er een lijn in te ontdekken en voor onszelf iets van mee te nemen met de keuzes die we maken, met de weg die we gaan. Richten we de schijnwerper van licht op Hem die ons hier samenbrengt, op Christus zelf. Openen we ons hart. Ik belijd voor de Almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten. Door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria, altijd maagd, alle engelen en heiligen en uw broeders en zusters,
voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Laat ons bidden. Heer onze God, in mensen komt Gij ons tegemoet. In een gelaat kunnen wij U herkennen. Wij bidden U dat wij aan deze uitnodiging niet voorbij gaan, maar gastvrij worden en openstaan voor ieder die uw profeet kan zijn en ons op zijn manier verhaalt van uw Zoon, Jezus Christus onze Heer, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God in alle eeuwen der eeuwen. Gaan nu luisteren naar de woorden van God, zoals ze tot ons komen in de lezingen. Voor degenen die thuis met ons meevieren, of wie hier de telefoon bij de hand heeft, bij de voorbeden zullen we zoals 2 weken geleden de intenties meenemen
die in Facebook bij de opmerkingen worden geplaatst, om zo de verbondenheid te hebben van het vieren. We kunnen niet naar alle platformen kijken. Vorige keer lukte het niet helemaal. Ik heb nog wat bijles gehad. Dus de voorbeden kunt u bij Facebook doorgeven. Uit het tweede boek der Koningen. Op zekere dag kwam de profeet Elisa langs Sunem. Daar woonde een welgestelde vrouw, die hem met aandrang uitnodigde bij haar te komen eten. En iedere keer dat de profeet in het vervolg daar in de buurt kwam, ging hij daar eten. Daarom zei de vrouw tot haar echtgenoot: luister eens, ik heb gemerkt dat hij, die altijd bij ons aan huis komt, een heilige man Gods is. Laten we op ons huis een kleine kamer voor hem metselen en er een bed, een tafel, een stoel en een lamp inzetten. Als hij dan bij ons aankomt, kan hij daar zijn intrek nemen. Toen Elisa er dus op zekere dag weer aankwam, kon hij de bovenkamer betrekken en er zich te rusten leggen. Daarna vroeg Elisa aan Gezachi, zijn knecht: kunnen we dan werkelijk niets voor haar doen? Gezachi antwoordde: zij heeft helaas geen zoon en haar man is oud. Toen zei Elisa: roep haar. De knecht riep haar en zij bleef in de deuropening staan. En Elisa zei: volgend jaar om deze tijd zal u een zoon aan uw hart drukken. Zo spreekt de Heer.
De Heer zij met u. En met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn apostelen: wie vader of moeder meer bemint dan mij, is mij niet waardig. Wie zoon of dochter meer bemint dan mij, is mij niet waardig. En wie zijn kruis niet opneemt en mij volgt, is mij niet waardig. Wie zijn leven vindt, zal het verliezen. En wie zijn leven verliest om mijnentwil, zal het vinden. Wie u opneemt, neemt mij op. En wie mij opneemt, neemt hem op die mij gezonden heeft. Wie een profeet opneemt, omdat het een profeet is, zal ook het loon van een profeet ontvangen. En wie een deugdzaam mens opneemt, omdat het een deugdzaam mens is, zal ook het loon van een deugdzame ontvangen. En wie een van deze kleinen, al was het maar een beker koud water geeft, omdat hij mijn leerling is, voorwaar ik zeg u, zijn loon zal hem zeker niet ontgaan. Zo spreekt de Heer. Wij danken u. Met elkaar willen we zo nadenken en onderweg zijn in dit verhaal zoals het op ons afkomt. Aan het eind lijkt er meteen al een bepaalde logica te zitten. Wat je doet voor een ander wordt door God gewaardeerd. Een profeet opnemen, denkend aan de eerste lezing, heel concreet. Een beker koud water geven, dat is al goed. Als je al dat doet wat je kunt geven op dat moment. We kunnen ons er gelijk wat bij voorstellen. Maar het concreet maken is niet altijd even makkelijk. In het begin van de coronatijd, en het loopt nu nog door, kwam er een oproep om 500 vluchtelingenkinderen uit de kampen te halen en een thuis te bieden. Heel concreet, heel duidelijk. Ik heb respect voor die mensen die daarmee aan de slag durfden en konden gaan. En zelfs gezinnen die zeiden: ik stel me bereid, laat zo'n kind maar naar mij toekomen. Wat bijzonder als mensen dat kunnen en dat voor een ander over kunnen hebben. Dat deel van het verhaal is nog te plaatsen. Maar waar het mee begint, dat komt wat moeilijker op ons af. Waarom is dit een begin toewerkend naar die conclusie toe? Wie vader of moeder meer bemint dan mij, is mij niet waardig. Wie zoon of dochter meer bemint dan mij, is mij niet waardig. Harde woorden. Moet je meer van Christus houden dan van je vader en moeder? Moet je meer van Christus houden dan van je zoon of dochter? En wie kan dat dan? Houden we die gedachte even vast en maken weer een sprongetje naar het eind van het verhaal. Waarom waardeert Jezus dat? Die profeet die wordt opgenomen, of die beker koud water die wordt gegeven? Waarom? Omdat je dan in die ander Christus herkent. Christus erkent. In die vreemdeling waar je voor zorgt, neem je Christus op. In die beker koud water die je geeft aan iemand, geef je Christus een beker koud water. Benedictijnen leven ons dat al eeuwen voor.
de regel van Benedictus en iedere Benedictijn zal kunnen uitleggen en dat ook bij herhaling doen, dat dat niet gaat over regeltjes van Benedictus, maar over de manier waarop de dingen geregeld zijn. Zo is het bij ons geregeld, zo is het bij ons georganiseerd. Daarin staat dat iedere gast ontvangen moet worden alsof hij Christus zelf is. En dat maken ze zichtbaar in de refter. Als je daar als gast aanschuift, komt vader Abt naar de gast toe en wast hem de handen zoals hij dat bij Christus zou doen. In die ander Christus herkennen. Die gedachte houden we vast en we springen weer even terug naar het luikje, naar de vorige, naar het begin. Wie vader of moeder meer bemint dan mij, is mij niet waardig. Instinctief draaien we dat om, merkten we net, naar meer van Jezus houden dan van je ouders. Is er misschien een andere sleutel? In de lijn van dit verhaal zou je kunnen zeggen, kun je in je ouders Christus herkennen? Kun je in de kinderen die je gegeven zijn Christus herkennen? Instinctief denken we ook aan mooie momenten met ouders en met kinderen. Maar we weten allemaal dat het lang niet altijd waar is. In welk rijtje worden ouders en kinderen hier geplaatst? Hebt u dat gehoord? Vader of moeder, zoon of dochter, wie zijn kruis niet opneemt. Vader, moeder, zoon of dochter, wie zijn kruis niet opneemt. Verhoudingen met medemensen kunnen heel complex zijn. Ook met je eigen ouders kan het soms best moeilijk zijn. Ook met je eigen kinderen kan het soms best moeilijk zijn. In die verhouding van die band die je met elkaar hebt, die nooit meer los kan gaan. Want je blijft voor altijd kind van, ouder van. Kunnen de verhoudingen toch een vallen en een opstaan zijn, zelfs als een kruis zijn. En kun je dan op zo'n moment in je ouders Christus herkennen? Kun je op zo'n moment in je kinderen Christus herkennen? Kun je op zo'n moment in het kruis Christus herkennen? Het is zo makkelijk en zo verleidelijk om deuren in relaties, in gezinnen dicht te gooien. Maar het levert alleen maar verliezers op. In die ander Christus herkennen. Die ander opnemen, die vreemdeling die wordt opgenomen. Die beker koud water, die wordt gegeven. Dat is één van de uitdagingen en van de inspiraties van ons christen zijn. Met welke ogen kijk je met vallen en opstaan naar die anderen toe? Met zoveel respect voor die mensen die echt daarin zo ver kunnen gaan dat ze zich inschrijven en opgeven. Laat zo'n vluchtelingkind maar uit een kamp komen. Laat het maar naar mij komen. Ik zal het behandelen als mijn kind. Ik zal in dit kind Christus herkennen. Amen. Getuigen we dan samen, hier en thuis, van ons geloof. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nedergedaald is ter helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ten hemel, zit aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen
de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwig leven. Amen. Vanuit onze bezinning en onze geloofsgetuigenis willen we onze voorbeden neerleggen in Gods hand. Daarbij ook de voorbeden die ons middels Facebook worden aangereikt. We willen bidden voor iemand, voor Linda van Elst die naar uitkijkt vanuit Gennep, dat ze in Kuik met haar koor weer mee mag zingen en bidt voor ons voor een fijne viering. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Theo Wismans vraagt ons gebed voor alle mensen die afgelopen tijd via de livestream hebben meegevierd, voor het pastorale team, voor de mensen die meegewerkt hebben, dat we elkaar mogen gaan ontmoeten in de Pancratiuskerk de komende tijd. Laat ons bidden. Erik Minks vraagt ons te bidden voor zijn oom Adam van Zuidam, die gisteren plotseling overleden is. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. En bidden we ook voor Alfons Graaf, voor Jan van Bijnen, voor Hein Kwaadvlieg, voor Jo Gerards. Bidden we voor Thea Arets, die afgelopen week overleed. Zij was zeer actief vanuit het parochiesecretariaat jarenlang van de Anna-parochie en ook in dekenale gremia en ook in het zingen in het koor en verbonden ook met zang en kerkbezoek met onze Pancratiuskerk. Haar uitvaart is woensdag om 11 uur vanuit de Anna-kerk. En bidden we ook voor professor Lei Meudenberg, vaste en zeer gewaardeerde priesterassistent in onze geloofsgemeenschap, die vandaag zijn verjaardag viert. En een moment van stilgebed voor dat wat er leeft in ons eigen hart, gekend door God alleen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Almachtige God, wij vragen u, luister naar ons bidden en kom in ons midden aanwezig in Christus onze Heer. Altaar wordt nu klaargemaakt voor de viering van de Eucharistie. Ondertussen kunt u luisteren naar de zang van de delegatie van Christco met het lied Eerlijk delen. Voor de collecte kunnen we helaas niet bij u rondgaan gezien de regeltjes. Daarom staat achter in de kerk een offerblok waarin u bijdrage na afloop van de mis kunt doen, naast de handschel. U ziet het vanzelf. En wanneer u thuis meeviert, het hoeft niet, maar een bijdrage via de bank wordt natuurlijk ook altijd op prijs gesteld, omdat het ons mogelijk maakt parochie te zijn en te vieren. Dank u wel daarvoor. Amen.
worden door God, de Almachtige Vader. Mogen de Heer de offer uit uw handen aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en van heel zijn heilige kerk. Heer, zoveel dingen om ons heen zijn tastbare tekenen van uw goedheid voor de mens. Maar bovenal danken wij u voor dit brood en deze wijn, waarin we onze bereidheid uitdrukken geheel aan u toe te behoren. Laat deze gaven voor ons het sacrament zijn van uw Zoon, Jezus Christus, onze Heer. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Ja, het is een voorrecht, een hoog en heilzame plicht, dat we uw heilige Vader altijd en overal danken, door Jezus Christus, de Zoon van uw welbehagen. Hij is uw eigen woord, waardoor gij alles geschapen hebt. Hem hebt gij tot ons gezonden als heiland en verlosser. Hij is vlees geworden door de Heilige Geest en uit een maagd geboren. Om uw wil te vervullen en uw nijdig volk te verwerven, strekt hij zijn handen uit, opdat hij door zijn lijden aan de dood een eind zou maken en de verrijzenis klaar als de dag voor onze ogen zou doen stralen. Daarom stemmen we in met de engelen en met alle heiligen roemen wij uw heerlijkheid. En wij juichen en zingen. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gaven met de dauw van uw heilige geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden. Neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam, dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden. Neem deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken.
verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert, dat gij verrezen zijt. Zijn dood en vrijstes indachtig God, wil u aan het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u dat gij ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen we het lichaam en bloed van Christus en wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Deint u, Heer, aan uw kerk verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, eenheidig volk met Franciscus, onze paus, Harry, onze bisschop, Everard, zijn hulpbisschop en allen die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen weer op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, met alle heiligen die reeds leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn. Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Bidden we dan samen met de woorden die Jezus zelf aan ons heeft geleerd. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad, geef vrede in onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde, beveiligd tegen alle onrust, overwachten op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Leid niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. De vrede des Heeren zij altijd met u. Richten we ons naar elkaar en wensen we de ander in onze gedachten de vrede toe. Vrede van Christus. Vrede van Christus. Zalig zijn zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt,
maar spreek en ik zal gezond worden. Voor u die thuis meeviert, uitkijkend naar het moment dat u weer kunt aansluiten, bidden we het gebed van de geestelijke communie. Mijn Jezus, ik geloof dat gij in het Allerheiligst sacrament tegenwoordig zijt. Ik bemin u en verlang naar u. Kom in mijn hart, ik omhels u. Verlaat mij nooit meer. Voor u hier aanwezig en voor wie thuis meeluistert alvast voor de keren dat u hier bent. Zo straks bent u in de gelegenheid om de communie te ontvangen. Mag ik u vragen daarvoor door het middenpad naar voren te komen in 1 rij. Dus niet zoals u gewend bent 2 rijen, maar 1 rij in het midden van het middenpad, zodat u ook wat afstand houdt tot degenen die aan het middenpad zitten. Ook wanneer u uit 1 gezin bent, wil ik u toch vragen ook daar de 1,5 meter daar wel vast te houden, want ervaring leert dat als een gezin naar elkaar toeschuift, anderen dan de neiging hebben dat ook te doen. U komt dan voor bij het scherm, wilt u duidelijk uw hand uitsteken zoals u gewend bent, maar onder het scherm door, zodat ik de hostie daar veilig op kan leggen. Degenen die slechter daarbij zijn, wil ik vragen om even geduld te oefenen en helemaal achteraan aan te sluiten, want dan kunt u via de kortste weg, via het middenpad, weer terug zonder anderen tegen te komen. Geneert u dus ook niet om anderen dan te begrijpen dat anderen eventueel even blijven zitten en dat zij later aansluiten of niet, naar hun keuze. Lichaam van Christus, bewaren ons tot eeuwig leven.
Laat ons bidden. Heer onze God, het werk dat Gij verricht in Jezus, uw geliefde dienaar, mogen wij tot voltooiing brengen. Gesterkt door deze gaven vragen wij u, zend ons in deze wereld om van uw liefde te getuigen en mee te werken aan de verbreiding van uw rijk, door Christus onze Heer. En zo komen we aan het eind van deze laatste zondagsmis in de junimaand. Er kwam nog wat op ons af met alle regels rond aanmelden en dergelijke. Daar een bijzonder woord van dank allereerst aan het duizendpootje Tilly Draaisma, wat u bereikte op haar mobiele telefoon of via het e-mailadres. En wat u ook weer terugkoppelde of het mogelijk was plaats te hebben en iedere keer toch probeerde te zoeken naar het mogelijke. Het was ook niet voor haar altijd even fijn om mensen te moeten teleurstellen, maar met gedrevenheid heeft ze het geprobeerd om zo goed mogelijk te doen. En daarbij de ontvangst, ondersteund door andere leden van het locatiebestuur, Jean Vossen met zijn echtgenote en Hans Krachten, zodat we ons hier goed en welkom konden voelen en veilig konden vieren. Dank jullie allemaal daarvoor. En wie weet is het ook wel heel goed geweest dat we op die manier ons ook eens een keer wat meer gekend weten bij onze namen. En Tilly was ook onder de indruk van verschillende verhalen die ze telefonisch of achterin de kerk kreeg. Misschien is dit ook wel een kans om verder te groeien in het kennen van elkaar en het verder te groeien als geloofsgemeenschap. Volgende week zondag is er 1 mis om 10 uur, want daar was al een 6-wekendienst afgesproken, dus daar blijft de tijd van 10 uur gewoon staan. Betekent wel voor u thuis, er is geen systeem van aanmelden meer. Betekent dus voor u thuis, graag zou u welkom heten, maar volgende week ga er nog wat bedachtzaam mee om. De familie van de 6-wekendienst zullen er zijn, ook anderen zullen er willen komen. Dus dat we daar nog een beetje proberen dat er geen stormloop komt, zeg maar. Zodat we dat goed kunnen doen. Daarom zal ook volgende week nog de mis worden uitgezonden via internet en via RTV Parkstad. De week daarna, zoals eerder in het begin van de mis ook al gezegd, maar voor degenen die misschien wat later aangehaakt zijn. Vanaf 11-12 juli zullen er 3 missen zijn. Zaterdag 6 uur, zondag 9 uur en zondag 11:30. Capaciteit wordt bepaald niet meer door een vast aantal, maar door wat een gebouw kan hebben. We hebben hier uitgeteld dat dat ongeveer 100 personen zijn, waarbij dan toch nog op veilige afstand gezeten kan worden. Betekent dat u iets dichter bij elkaar zult zitten dan nu, want we hebben de 30 ook weer gespreid over de ruimte. We slaan nu 2 banken over. Vanaf volgende week zal er nog 1 bank worden overgeslagen. En we zullen ook nog wat losse stoelen bijzetten in de zijdelen achterin, weliswaar wat verstopt achter de pilaren, voor degenen die echt zeggen, ik wil echt op een nog wat veiligere afstand zitten. En natuurlijk blijft gelden, niet fit, blijf thuis, etc. In de ander Christus herkennen. En het gaat niet voor die momenten dat het allemaal vanzelf gaat en dat het allemaal makkelijk is. Daar is dat niet nodig. Maar voor die momenten waarin je relatie met je ouders, met je zoon of je dochter moeizaam zijn en wat weg lijken te hebben van een kruis. Voor die momenten dat een ander een hulp nodig heeft, zoals de profeten wordt opgenomen of iemand die je maar zelfs een kleine beker water geeft. Herkennen van het gezicht van Christus in die ander. Dat wordt onze uitdaging voor de komende week, ja eigenlijk voor het leven zelf. Ik wens u allen daarbij heel veel zegen, een hele goede, hele gezegende zondag gewenst. De Heer zij met u. Zegen u allen de almachtige God, de Vader, de Zoon, de Heilige Geest. Gaat nu alle heen in vrede.